Welkom, je kijkt naar de videoreview van de Ewind Mobi Show op winmo.nl. Dit is hem, de Ewind of Awind Mobi Show. Een klein kastje, daar kom ik zo natuurlijk gelijk even op terug. Want wat is die Mobi Show nou precies? Nou, de verpakking laat het eigenlijk al zien. Small package, big impression, Mobi Show MS 200. Bring your content alive on big screen. Dus met andere woorden, zoals het eigenlijk zichzelf al laat raden, je sluit je toestel aan op het kastje. En het kastje zorgt er vervolgens voor dat alles wat je op je smartphone schermpje ziet, op het grote scherm getoond wordt. Nou, hoe gaat dat dan precies in zijn werk? Want ja, dit kastje is natuurlijk niet zomaar de eerste de beste. In principe heb je allerlei soorten gelijke oplossingen die dat bijvoorbeeld via Bluetooth doen. En ja, het nadeel van Bluetooth was dan toch wel de relatief lage bandbreedte, zodat je toch wel wat vertraging en dergelijke in het beeld had. De Ewind Mobi Show die lost dat op om het door het via WLAN te doen. Dus met andere woorden, via de relatief snelle WLAN-verbinding maakt je toestel contact met de Mobi Show. En vervolgens wordt het beeld over die verbinding op de televisie getoond. Goed, de enige voorwaarde in deze is natuurlijk dat je Windows Mobile smartphone over WLAN of wifi of wireless LAN beschikt. Tegenwoordig zijn ze dat toch al bijna allemaal wel, zo niet gewoon allemaal. Dus dat mag in principe geen beperking zijn. Nou, het kastje doet een beetje denken aan een modem van vroeger. Zeker met glanzende dingetjes en dergelijke erop. Op de achterkant heb je de aansluitingen. Nou, dit is de aan- en uitschakelaar. Die behoeft verder niet zo heel veel uitleg, dacht ik zo. De voedingsaansluiting voor de adapter. Die steek je daar dus in. En dan een VGA-poort. Dat is dus in principe omdat je hem gewoon direct op een monitor kan aansluiten. Een VGA-monitor dus. Door direct de kabel die normaal gesproken in je computer gaat. Dus op de Mobi Show aan te sluiten. Ja, het leuke is natuurlijk dat je hem ook op de televisie kunt gebruiken, want dat is natuurlijk het grote scherm waar we het echt het liefst over hebben in deze. Dan zal je dus of voor rechtstreeks contact een VGA-poort op je televisie moeten hebben. En dan natuurlijk ook de kabel. Maar ja goed, er zijn ook weer verloopkabels, dus je hebt ook VGA naar DVI of VGA naar HDMI of VGA naar die tulpstekkertjes. Die kabels moet je dan wel allemaal hebben, want die zitten er niet bij. En ja, je ziet die aansluitingen die ik net opnoem toch wel eerder dan direct een VGA-aansluiting op de televisies. Maar goed, er is dus altijd de mogelijkheid om het aan te sluiten. Een 3,5 mm audio-aansluiting. Dat is een audio out in deze. Dus het geluid wat dus naar het kastje toe gestreamd wordt, wordt via deze aansluiting naar de bron speakers of de televisie zelf gestuurd. En een RJ45 Ethernet aansluiting. Kom ik zo eventjes op terug. De Mobi Show. Ik zal het jullie zo laten zien natuurlijk hoe dat werkt op de televisie. Je sluit je dus aan op de voeding. Je sluit eventueel de geluidskabel aan, hoeft niet per se. Als je geen geluidskabel op de televisie of op speakers aansluit, dan zal het geluid gewoon via je smartphone gaan. En eigenlijk is dat het. Het apparaat gedraagt zich namelijk als een heus wireless LAN, oftewel wifi, oftewel WLAN access point, zodra hij aanstaat en kan dus ook gevonden worden. Op je toestel, je Windows Mobile smartphone, installeer je een driver. En die driver die omvat ook een programma. En dat programma maakt dan direct contact met de Mobi Show. En that's it. Zodra je dan zegt Mobi Show, dan is hij verbonden. Uiteraard zal dat zometeen allemaal aan bod komen. Even terugkomend op die Ethernet-poort. Dat is dus als je het in het netwerk wil doen. Want wat is nou het mooie? Deze die kan natuurlijk ook gewoon... De Mobi Show kan ook gewoon bedraad gebruikt worden. Dus op het moment dat je hier een Ethernet-poort op aansluit, dan zal hij rechtstreeks in het netwerk gevonden worden als Mobi Show. Gewoon een netwerkclient dus. En op deze manier zou je dus het apparaatje beneden bij de televisie kunnen neerleggen en vanaf je computer boven kunnen streamen. Want die driver en dat programmaatje om dit ding op afstand te besturen, die zijn natuurlijk ook gewoon voor de Windows-PC beschikbaar. Dus het is niet alleen voor Windows Mobile, dus dat is wel heel mooi meegenomen. Nou, wat krijg je er allemaal bij? Laten we dat ook eventjes de revue passeren. Dit is de binnendoos. Het is eigenlijk helemaal niet zoveel en spannend. Dit is natuurlijk de netvoeding waar we het net over hebben. Dat is een
ongeaarde platte stekker voor een stopcontact. En de DC-plug. Niet zo heel bijzonder. Een CD-ROM van Awind, de Mobishow Setup CD. Daar staat eigenlijk heel simpel alleen de software op voor zowel Windows Mobile als de PC. En de gebruikershandleiding, digitaal. Er zit dus geen gedrukte handleiding bij. Mijn advies is altijd, ga naar awindinc.com. Download daar altijd de laatste stuurprogramma's. Want die op de CD zijn al heel snel achterhaald natuurlijk. En een warranty card. Nou, dat zit tegenwoordig overal bij. De quick start handleiding zit een soort ingevouwen van... Wat doen de knoppen en nou, enzovoort enzovoort. Ook niet zo heel erg spannend, maar het moet er tegenwoordig bij zitten, dus vandaar. En als laatste een soort van opbergzakje, tasje. Dus daar stop je je Mobishow zo in. Dat is al wat makkelijker voor het vervoeren. Recht toe, recht aan, een soort van pouch. Makkelijk meenemen. Dat was het eigenlijk voor wat betreft het apparaat. Hoe hij eruit ziet en welke aansluitingen erop zitten. En vooral wat er in de doos zit. Laten wij dan nu richting de televisie gaan. Om eens te kijken hoe dit ding zich in het echt gedraagt. De televisie. De Mobishow. De VGA stekker. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. Het is wellicht wat aan de donkere kant. Stekker aangesloten. Een voedingsstekker aangesloten. Televisie natuurlijk aan. En vervolgens zetten we de Mobishow aan. Gaat er een mooi lampje op branden. En vervolgens krijgen we beeld. Mobishow System Loading. Nou, vervolgens, terwijl het systeem laadt, pakken we ons toestel erbij. En dan heb je dus een programma-onderdeel. Mobishow. Die gaan we even starten. Vervolgens zegt hij Searching Wireless Network. En de televisie is ondertussen klaar.